De tworrebout, oftewel lisdodde, is een plant dat je best wel wat mee kennen. En mooi daarom viert ecologisch adviesbureau Altenburg en Wieminga hier een proef mee uit. De plant die heeft bepaalde eigenschappen. Dat kan ik wel even demonstreren. Als je ze doormidden breekt, dan zie je veel luchtweefseltjes in de stengels. En dat betekent dat hij een goede isolerende werking heeft. Dus toepassing als isolatiemateriaal is zeer interessant. En dit zijn ook wel toepassingen die in Duitsland al verder zijn verkend en lucratief zijn gebleken. Het proefveld bij Reertsjerk is dit hier online en de plant docht het hartstikke goed. En dat kan goed nijs betjutten voor uw veengraaide Troch lege wetterpalen komt de zuurstof bij het veen en dat smiet nou nog grote problemen op. Als gevolg van de sterke afbraak als er zuurstof bij de veengrond komt, is er sprake van bodemdaling en uitstoot van veel broeikasgassen. Maar een alternatieve vorm van landbouw zoals dit met verhoogde waterstanden kan dat verhelpen. Maar tussen dream en uitviering zit nog wel eens wat romte. En dat is hier net oors. Want boeren moeten je wel yield maar verdienen kennen. Dat is wel spannend. We hebben gekozen voor lisdodde omdat in Duitsland al gebleken is dat het kansen biedt. Maar of het hier in de regio ook kansen biedt, dat moet eigenlijk nog blijken. En het zou mooi zijn als we dus echt een slag kunnen slaan richting concrete producten om te laten zien. Zodat je niet meer praat over luchtkastelen, maar dat je mensen echt eindproducten kunt laten zien om te enthousiasmeren. En het gedachtegoed van ons project Better Wetter wijd kan verspreiden op die manier. De wie in eerste onzet wel wat noord door gwozen die het mogelijk alles opfretten zoenen. En daarom stiet deze camera er ik. Maar die had tot nota nog geen frettende gwos filmen.